Ik ben Joris Schumann, 30 jaar. We wonen mijn gans leven in Dwaamen. Heb al 11 jaar een vriendin uit Maasneel. Werken doe ik in Venlo bij de Curryfabriek. En verder doe ik heel veel voetballen. Goed verbonden zoals ik al zeg, met de Zwamer gemeenschap. Goed verbonden met ons, A-Twente, met het hele Zwamer volk. We staan achter de deur te trappelen. En ik roep ze even. Let's go, let's go! Het is al wakker. Ja, die klopt weer. Kom eens op! We maken hem eens even los. Want jongen, zit toch in één nummer wat we moeten hebben. We zitten op de kraag omhoog. En jongens, je moet me even helpen. Help even spit. Help ook even spit. Want we gaan eens even wat sportelen. Prins Juri de Eerste!